Hallo, wij hebben mooi die onder visindustrie. En ik draai een vol. En hij heeft 100 vol. Toen nou de famke bij mij, mijn broer die heeft 12 vol. En de famke bij die was heeft nog vol. Ja, hoi. De registreert geweest en ik ben helemaal geen meester. Dat is juist. Ik ben helemaal geen meester. Ja, er is geen springkasten, dus daar ben ik nog helemaal geen ongelukkig voor. Dat is wel leuk. Ian heeft mij heel veel opswing en weer heel leuk. Ze je eerst de hartjes dieren. Toen heeft ze mijn neusje dieren en toen heeft ze mijn ogen dieren en mijn hand. Dan kan telkens weer rond. En het is heel leuk. En ze heeft me heel mooi opswing. Dus ik kom telkens weer vaker terug, dus ik deed het goed volgens mij. Ja, heel goed. Bij het dorpsfeest, heb je ook gevist? Je hebt volgens mij niet gevist, of wel? Nee. Wij hebben wel gevist. Zo'n ding. Vet ding. Een hele liefde. Ja, we hadden niet